Door de aanhoudende regens en de wateroverlast is er op de centrale markt schaarste aan verschillende groentesoorten. Marktmeester Anil Dhanai gaf dit vandaag aan. Een gevolg van de schaarste kan zijn dat de prijzen gaan stijgen. En nu met de hele overlast van het water, alle gronden bijna zijn. Water is daar op de gronden, waardoor die mensen nu ook verlies lijden daar. Dus wat gebeurt er nu? Wanneer die mensen daar verlies lijden, wat over is, dan willen die mensen ook duur verkopen. En de marktmensen zijn ook afhankelijk van de landbouwers en de handelaren. Wanneer de prijs omhoog is, dan moeten ze ook hoog kopen en omhoog te verkopen. Dus dat is het geval nu op de markt. Dus wanneer die mensen dure groenten kopen om weer te verkopen, dan is het kans groot dat ze verlies kunnen lijden of dat ze kiet kunnen spelen, maar er mag geen hoge winsten. Daarna is van mening dat de regering de landbouwers een extra duw in de rug moet geven. De marktventers zijn afhankelijk van de landbouwers, omdat ze van hun kopen om weder te verkopen, zegt Dhanai. Dus wat gebeurt er nu? Wanneer ergens een schaarste ontstaat van groenten, dan is de prijs omhoog. En wanneer de prijs omhoog gaat, dan is het nu of je die groenten kan verkopen. Ik ga je een voorbeeld geven. Nu is een bundel amzooi, 400 SRD een bundel. In een bundel zitten er 10 bossen. Dat wil zeggen, je koopt dus voor 40 SRD een bos. En dan moet je het weer verkopen. Dus je gaat een winst maken. En wanneer je amzooi niet kan verkopen 50 SRD, dan heb je geen winst. Maar een bos amzooi om 50 SRD te kopen, kan niet iedereen kopen. Dus het is nu, dat is het geval. Wanneer, wanneer de groente de prijzen stijgen in de markt, kan niet iedereen de groente kopen om weer te verkopen. Dan zie je dat er ook een lege markt is, want niemand wil in verlies lijden. Dus de groenteprijs wordt bepaald door het hoeveelheid wat in de markt komt. Wanneer er schaarste is, dan zie je dat de prijs omhoog gaat. Dus eigenlijk is er geen controle vanuit de regering, niet vanuit mijn kant, voor de prijzen. Het is gewoon, als iemand met groente komt en men ziet van is een schaarste, is te weinig groente, dan wordt de prijs gewoon omhoog gevraagd. De marktmeester probeert te voorkomen dat de marktventers worden beconcurreerd door de mensen die op straat verkopen. Door die een vergunning aan te bieden om op de markt te verkopen.